De ontwikkeling van telraam via rekenlineaal en rekenmachine naar de computer is te zien op de tentoonstelling Mens en Computer in het Museum voor het Onderwijs in Den Haag. Hier worden onder andere leerlingen van scholen vertrouwd gemaakt met de werking van deze elektronische apparatuur die uit het moderne leven niet meer is weg te denken. Ook de veelbesproken chip is er te zien, de microcomputer die in allerlei apparaten kan worden ingebouwd en waarmee de automatisering in de industrie bijvoorbeeld aanzienlijk kan worden versneld. Men zegt dat de chip ons leven ingrijpend zal wijzigen en wellicht de werkeloosheid zal doen toenemen. Feit is in ieder geval dat dit kleine apparaatje precies zoveel mogelijkheden bezit als vroeger deze totale apparatuur. Op de tentoonstelling leren kinderen van het basisonderwijs met behulp van een groot model van een speelgoedcomputer hoe zo'n apparaat een programma afwerkt. Ook wordt er gedemonstreerd met een kleine computer waarmee de juiste spelling van een woord gecontroleerd kan worden. De computer noemt iedere aangeslagen letter en geeft aan of het woord goed of fout is gespeld. The correct spelling of money is M-O-N-E-Y, money. De jonge bezoekers kunnen ook met echte computers oefenen, waardoor ze de betekenis leren van de invoer van gegevens, de verwerking ervan en de uitvoer. Die uitvoer gebeurt vaak via een zogenaamde regeldrukker. Op een speelse manier wordt de betrokkenheid van de computer bij de ruimtevaart verduidelijkt. De kinderen kunnen zelf een maanlanding nabootsen. En een foute landing wordt op het scherm direct gesignaleerd. De samenstellende delen van een computer zijn schematisch weergegeven. En de kinderen laten zich niet de kans ontgaan om een blik te werpen in het magnetische geheugen. Uiteraard worden ook zogenaamde printplaten getoond, waarin en waarop de onderdelen van de computer bevestigd zijn. En het is zo'n printplaat die men herkent in de lesruimte van deze boeiende expositie over mens en computer.